know what's next for me. Maybe it will be Brussels, hopefully it will be Brussels, but it could also be somewhere else. Now, we have no clue as to why we started calling these men zwaantjes. Ik zal niet kunnen leven zonder bloemetjes. Die geven mij leven. De bloemetjes en de foto's. Welkom bij de tweede aflevering van Fans of Flanders, seizoen 4. Op het menu deze week. Basje Bender verwerkte haar ervaringen als stagiaire bij de Europese Commissie in een beklijvende roman. De Roemeense Krina toont ons haar kleine maar gezellige crib. De mannen van Witlof breken potten met hun kookkunsten en schreven daarover een geweldig boek. En onze IJslander Björn, die gaat op zoek naar een woonst in België. Speciaal voor expats, maar ook voor jullie. Gelukzakken van bij ons. Nieuwspotter Davina is dit jaar weer op post. En dankzij de NMBS hoeft ze niet bang te zijn voor een writer's block. And especially to start the season well, the NMBS were kind enough to go on strike again, because they know how we depend on their strikes for our spotted slots. Onze special guest van deze week is eigenlijk een ex-expat. Enkele jaren geleden was Basje Bender stagiaire bij de Europese Commissie. Haar ervaringen verwerkte ze in een roman met een toepasselijke titel: Brussel. There is not a lot that is being written about Brussels or about people working for the EU, and there is a lot of misconceptions about it too. But I think it is a pity that there is so little room for nuance when we talk about bureaucrats, and also that we hear very little from them. I mean, I think it would be really great if we heard a lot more personal stories about people working for the EU, also being critical about the EU, because not everyone working for the EU supports every part of it. I think very often expat life is being described as very superficial and shallow, and I think it's actually not right at all. When I started thinking about a book, it was not that I really wanted to write about bureaucrats or about Brussels. It was just something that was very close to me and very dear to me, and also something that I found very poetic, because Brussels is a bit messy and it's a bit rusty and it's a bit, like abîmé. I think it's a very creative and inspiring place and a beautiful decor for any book or for any artwork. So the book is about Elvie, a Dutch girl who's like in her late 20s, and she's a lobbyist. And she's someone who really enjoys the sort of freedom of the expat life and who enjoys sort of meeting new people all the time, but at the same time really enjoys also being alone. We're here now at the Hippodrome de Bafo, and it used to be one of my favorite places actually when I lived here. And I came here a lot to look a bit at the landscape, because it's really one of these beautiful abandoned places that Brussels has. In the book, there is a scene where the main character comes here and takes a long stroll in the park. And then she ends up here and she comes to the Hippodrome to blow bubbles, just to look a bit at the surroundings and at the forest. I don't really know what's next for me. Maybe it will be Brussels. Hopefully it will be Brussels, but it could also be somewhere else. But I don't know. I have the impression that I will always keep coming back here because I really like it. So it's I have good hopes for Brussels. En dan nu een snelle actuele opfrisser over wat zich allemaal afspeelde in Vlaanderen. Liefde, abstract begrip toen zeker, en voor te houden van moeten genoeg moed hebben, schat vergeven. Je hebt mij geleerd wat kwijt moest, het leven is te precieus om te zeggen, je m'en fous. Kan alleen maar geven wat ik te bieden heb. Kan alleen maar zeggen, het weinige dat ik weet. Ik heb zitten marchanderen, opportunist, maar met je liefde onderhandelde nu.
Stilte haast u, ik pluk wat om mijn memoires. Denk aan alle maanden die zich in mijn borst kaas op oud. Ik zie een vriendschap, nog altijd even levendig. Maar ik blas hier en daar ook stof van verkleurd papier. Ja, zo gaat dat. Vrienden komen en gaan. En want groeide ook de lifestyle, dat is normaal. Ik ging zowel met de zotste als de beste legionairen. Jeugd van de stad, verhalen van de wagen. Ik heb nooit gezegd hoe van belang dat ze van mij waren. Maar ze hebben mij die gevormd tot wie ik na ben. Ik volg de wijsheid, luister naar zijn woorden. Keuzes maken, zaken die bij het leven horen. Kan alleen maar geven, wat ik te bieden heb. Kan alleen maar zeggen, het weinige dat ik weet. Ik heb zitten marchanderen, opportunist. Om met je liefde, onderhandelde nu. Yeah. Op zoek naar stilte, maar krijg ze niet te pakken. Gemoedsrust verstopt zich achter verwarring. Ach, hoe oud ben ik na? En ik weet nog altijd van meer, de nonchalance die ik probeer te... Flemish Minister Bourgeois wants to implement a new integration tool in the form of an oath. This oath should convey real Belgian values. Belgian values? What would that be? Like drinking beer out of the right glass? Or tea, if that's your cup of tea? Gun me de tijd te reflecteren. Le bilan, zet ik blij waar dat ik naar stond in het leven. Twijfels, een vraag stellen en blijven leren. Fouten goed maken en het tijd proberen keren. Want ik heb gekwetst, belogen, vals bespeeld. Ik moest nog veel leren over vrouwen en respect. Ik kon het steken op mijn omgeving, allemaal piranha's. Maar uiteindelijk heb ik gedaan wat ik gedaan heb. Paljas, liefde, abstract begrip toen zeker. En voor te houden van moet er genoeg moed hebben. Schat, vergeef me. Je hebt mij geleerd wat ik weten moest. Het leven is te precieus om te zeggen, je m'en fout. Kan alleen maar geven wat ik te bieden heb. Kan alleen maar zeggen, het weinige dat ik weet. Ik heb zitten marchanderen, opportunist. Maar met je liefde onderhandelde nu. Stilte haast u, ik pluk wat om mijn memoires. Denk aan alle maanden die zich in mijn borst kaas op oud. Ik zie een vriendschap, nog altijd even levendig. Wie te snel rijdt met zijn kever of geit, kan een zwaantje op zijn dak krijgen. Dierenman Chris legt je uit hoe dat komt. Hello, and most welcome to our little item that is designed and conceived with one thing in mind only, and that is to make your stay amongst us, the Flemish people, as pleasant as possible. Now we are here in the historic centre of Bruges, close to the Beguinage, where you will find many of the city's swans. A swan, by the way, is een zwaan. But when we say zwaantje, mind the diminutive, zwaantje, we are not talking about a small or young specimen of said bird. No, not at all. We are talking about this man, the motorcycle policeman. Now, we have no clue as to why we started calling these men zwaantjes. Sure enough, they're graceful and full of elegance and their bikes are white. But is that the explanation? Some say it's about the old days when they used to wear a uniform that had a long coat that used to flap as these men gathered speed. But in truth, we don't know. Not even the zwaantjes know. You see? Tijd voor een gloednieuw item. In Expat Cribs leiden expats ons rond in hun thuis. We beginnen met Krina, een goedlachse verpleegster uit Roemenië. Hey, dag. Ik ben Krina Elena. Ik kom uit Roemenië. En welkom. Kom maar binnen. Dus op het tweede verdiep, zo we zullen boven gaan. Dat is mijn kleine living voor de keuken en dit is mijn slaapkamer. Dat is mijn speciaalplaats, waar ga ik altijd 's avonds bidden. Dat zijn allemaal van de orthodoxe kerk. Allee, natuurlijk behalve de bloemetjes. Dat houden wij altijd branden op de feestdag, altijd op zondag. En ik bid ook altijd voor mijn ouders. Natuurlijk, ik doe altijd een kleedje aan als ik ga naar de kerk. Ik doe iets op mijn hoofd altijd. Als u wilt, ik zal jullie laten zien.
En zo ga je naar de kerk. Allee, zo ga ik. Niet iedereen doet dat, maar meestal wel. Hier zijn mijn 2 nichtjes. Ik heb 3 schoonzus, 3 broers. Ze zijn alle 3 getrouwd. Spijtig dat ik woon alleen hier. Ik heb niemand hier, niet. Mijn familie is allemaal in Roemenië. Hier zijn mijn beste vriendinnetjes van Roemenië. Ja, natuurlijk, ik mis mijn familie heel veel. Maar omdat we spreken elke dag, we skypen elke dag. Nu poți vorbi în română. Nu e nicio problemă. Ja, we spreken 2-3 keer per dag. Tot straks. See you later. Bye bye. Ik weet niet wat ik zal doen als ik zal geen laptop hebben. Ik zal niet kunnen leven. Bij de vasten, we moeten geen vlees eten, geen eieren, geen melk, gewoon groenten. En daarom, mijn moeder maakt dat, speciaal voor mij. En de stuur altijd. Ik heb het nog iets. Ik ga jullie laten zien. Dat is een speciale wijn van mijn moeder. Mijn moeder heeft het zelf gemaakt. En dat is van de witte druiven. Ik drink dat wel, maar ik ben rapzat. En daarom kan ik niet zoveel drinken. Ik drink zo een beetje, 's avonds, bij het eten. Ik zal niet kunnen leven zonder bloemetjes. Die geven mij leven. De bloemetjes en de foto's. Anders ik zal niet kunnen. Voilà, dat was het. Bedankt om langs te komen. En tot volgende keer. Hè. Dag! Verhalen van de wagen. Ik heb nooit gezegd hoe van belang dat ze voor mij waren. Maar ze hebben met mij die gevormd. A new academy year has started. You may have noticed this indigenous species to the region called a student. Are they strong enough to survive in our society? At this time of year, you may see them taking their age-old, time-tried rite of passage called the baptism, which will prove their worth to our society as they go forward. These young students will blossom into the leaders of tomorrow, becoming lawyers, doctors, even politicians. Fascinating, isn't it? Wil jij een feestje geven voor veel volk zonder uren achter je fornuis te staan? Dankzij de mannen van Witlof en hun nieuwe kookboek kan jij binnenkort je gasten imponeren met een geweldig origineel menu. Witlof is a catering company based in Brussels. With a twist. Right? What's typical about our food is that it's really pure. You know, pure. it's pure, We make really good food, and it's all made for parties. You know, that's the style The you find in the do-it-yourself cooking party. book. Yeah. We are producing a cooking book for people who want to organize parties at home. All the recipes are about how to really make a nice party with really good, pure and fresh ingredients. First I'm gonna throw some rocks in there, then the animal, and then some rocks on the animal, and then just close it all up. And in the evening I'll invite some of the guests, you know, and they can open the hole and get the animal out. That's the fun part, you know. Some recipes are actually for 30 people, if you can see them at your house, of course. The recipes are written in the sense that you know what you have to prepare in advance and what you have to do in the end. Use everything you got and then just pick out of our book what you want and make it. It's very easy. Everything is very easy. There's nothing fancy in there. We're looking for edible flowers. These are really nice. These are fennel flowers. They don't only give color, but they also give taste. So I'm taking a lot of these. Now we're going to roll the spring rolls. So you need hot water, almost to boiling point. You take your rice paper and you put it in. Put your rice paper on a cutting board. And I start with the flowers. Now I have this iceberg salad, cooked chicken, breast, really simple. Cilantro. I have these prawns, also cooked, you know. And then in the end, to make it really fresh, is mint. Fresh mint. And now it's time to roll.
cut these pieces off and eat them. The book is also about to make sure that the chef who is in the kitchen, or if it's granny or mother or aunties or whatever, that they can join the party instead of cooking for 12 hours and then like the party is past and they're still doing the dishes and they come back and everybody's gone. Oké, dames en heren, welkom allemaal. That's what the book is about, to make a good mise en place, as they call it, to make good preparations. And then at the event yourself, you can only just put things in the oven, put some on the stove, put something there, and everything will be ready. And together with the stuff you put in the middle of the table, you go and sit at the table. Yeah, That's you have to whole join the idea. party, yeah. België heeft er sinds kort een nieuwe expat bij, Björn uit IJsland. Wekelijks schrijft hij brieven naar huis over zijn avonturen in onze kleine regio. Een exclusieve inkijk in de correspondentie naar zijn papa. Dear Papi, it's been 2 weeks since I arrived in Belgium. It's hard to find a quiet spot. There is not a lot of privacy, and the water sources are well protected. But the people are friendly. I decided to start my day with some good breakfast, but when I came back, somebody borrowed my tent. I found a place to live, but I had no furniture. Luckily, you can find free furniture on the streets. Moving is really hard without friends. I arrived in my apartment and it was already furnished. Silly me. Oh, Papi. It's a nice apartment, but the rent is really, really high. The owner is flexible. I can pay him per night. Now, all I have to do is find a job. Stort knús, Björn. Belgium is a special country for motocross because of the ground, of the sand, and that makes the motocross tougher and more technical.